doet ik tracht de lach weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De lolbroek. Wat weer dat juster een drokte van belang wist nog wel? Het meester in het huis van Kekeltje die hier een leven als een oordeel. Sipke en Beboeloe gingen haar in de bosjes verstoppen om te zien wat er nou krekt aan de hongen wie. Leuk, leuk. Wat een bak, wat een vet coole mop. Nou de televisie er nog even achter doen. Hopla. Oh, Beboeloe. Dit is verschrikkelijk. Al dat mooie spul van Kekeltje. Oh, en ze heeft er altijd zakkerutskop. Ja, het treft altijd dezelfde, Sipke. Oh, wat moeten wij doen? We volgen hem, als het eruit komt. Misschien kunnen we hem 10 horen of vangen. Hopla, daar springt Wat een willen. het meester naar onderen. Ja, dat zit erop. Nou, Rachel, wanneer via nog een lijntje valt. Ropt er juk wapperend. En even later zit er in de bosjes Jonken het paard verstopt. Leuk. Een touwtje, een twapje. Net in het zo gauw in de smiezen had. En dan nog stroffelen zo voor het touw. Ja, leuk, wat een billen, wat een vetkoele grap. Ja. Hij weet net dat Sipke en Beboeloe even verderop ek verstoppen zitten in de struiken. Goh, hij is wel een uitvinding. Vind ik net, Sipke? Ja, maar daar ik maar opkomen. Stel die voor dat Mooike doet er komt. Mijn de tassen vol boodschap. Ja, ja. En dan shot ze het touw net. Nee. En dan, hopla, daar gaat de hele vla. En de chocoladevla. De bisten skatteren het nou uit. Dan Ah, er is... Oh, er is echt een oedertriet vol. roept Sipke dan. Hé. Maar dat is heel en dal net leuk. Oh, kom op, Sipke, daarheen. Ja, we moeten helpen. Tja, en of ze helpen kunnen en water oer de triet vallen is. Moon, dochs maar even afwachten. En vooral lekker sliepen.